De wereld is niet rond, nee, de wereld is plat. Dat en meer theorieën worden vandaag besproken tijdens de Flat Earth-conferentie. Waarom heeft u dit weekend georganiseerd? Omdat er heel veel mensen bezig zijn met het onderwerp dat de aarde niet werkelijk een bol is, zoals ons al 500 jaar wordt voorgeschoteld. Daarom hebben wij dit weekend georganiseerd. En hoe ziet de aarde er dan uit volgens u? De aarde is een vlakke schijf omgeven door een ijsmuur, dat is Antarctica. En in het midden zit de Noordpool. En de zon beweegt zich heel vlakbij en de maan over de platte aarde heen. Wat zijn complottheorieën? Een complottheorie is in het leven gebracht door de CIA om mensen die dingen onderzoeken, onderzoeksjournalisten, te ontkrachten en het verhaal ongeloofwaardig te maken. Waardoor de massa niet gelooft wat er werkelijk speelt. Dus ik ben eigenlijk op school al voorgelogen. Zo is het helemaal. Maar u denkt misschien ook dat William Shakespeare bestaat. Hè? En die heeft ook niet nooit geleefd. Elvis Presley. Ja. Volgens mij leeft hij nog. Er wordt bijvoorbeeld aangegeven dat Lady Di is overleden. Dat is ook niet het geval. Klopt niet. Nou, zij leeft op dit moment nog. En daar hebben wij beelden van. De Titanic is ook nooit gezonken. De Titanic voerde in 1945 nog. De meest bijzondere ding kan ik wel beginnen met de maanlanding natuurlijk. Ze hadden natuurlijk een foto nodig voor de ronde aarde. Er is nooit een maanlanding geweest. Absoluut niet. Nee. Er heeft nooit één mens op de maan gestaan, 100%. Nee. Als u denkt dat ze in 1969 op de maan geweest zijn, dan bent u in erreur. De afgelopen Orlando shootings van vorige maand, als je ook daarin gaat verdiepen, ook daar klopt helemaal geen ene moer van. En de dinosauriërs, zeg maar, die wij onze kinderen ook al leren, ja, beste mensen, die hebben nooit bestaan. Het is een hoax, het is een leugen, het is een zorgvuldig in elkaar gezette bedrog. En dat bedrog heeft te maken dat de evolutietheorie, dat die doorgang moest vinden. Maar ook de evolutietheorie, ja, die is natuurlijk niet juist. Als je een schatting mag maken, hè, van de dingen die we allemaal aannemen en ons aangeleerd worden, hoeveel procent daarvan ongeveer klopt eigenlijk niet? 99. Bijna alles klopt niet? Bijna alles, ja. We leven in een schijnwereld. Het is een gecreëerde werkelijkheid die door de elite is bedacht om de mensheid slapende te houden. Ze worden dus met medicatie en met mind control. Medicatie? Ja, GMO-spullen, E-nummers in eten, bepaalde frequenties die uit televisies en radio's komen, worden ze gemindcontrolled, zodat ze niet zelf nadenken en zeker niet in opstand komen. 500 jaar geleden geloofden mensen dat de aarde plat was. Dus waarom zou het nou opeens rond zijn?